Goedemorgen iedereen, welkom in een nieuwe video. En vandaag wil ik het met jou hebben over channelen, informatie channelen. Want uiteindelijk is dat eigenlijk niet zo moeilijk en is dat iets waar we eigenlijk allemaal van nature uit kunnen. Het grootste probleem is bij channelen dat we ons eigen ego, onze eigen overtuigingen, ons eigen referentiekader eigenlijk moeten aan de kant kunnen zetten, zodat we in staat zijn om nieuwe informatie te ontvangen. Informatie waar we eigenlijk nog niet van op de hoogte zijn, dus die eigenlijk nog niet in ons bewustzijn zit. Dus daarom wou ik vandaag eigenlijk ook op vraag van een klant met jullie het stukje het proces van channelen overlopen. Voor mij is het heel moeilijk om dat op een heel concrete manier gaan uit te leggen wat dat channelen is, omdat het zo als van nature gaat. Nu, dat is niet altijd zo geweest dat ik heel bewust was van dat ik eigenlijk al channelde, dat ik inderdaad al informatie kon ontvangen en vertalen in woorden, in beelden. Want uiteindelijk is het ook zo dat, wat is channelen of en waarom kunnen we channelen, waarom kunnen we informatie ontvangen van andere dimensies, van andere realiteiten, van engelen, van aartsengelen, ongeacht hun frequentie en kennis, weesheid, grootheid, wat hij het ook wil zeggen. Dat is eigenlijk omdat we gewoon ook allemaal energie zijn en omdat we verbonden zijn met alles om ons heen. Dus niet alleen met de dingen die hier, dat je zichtbaar ziet op de aarde, maar met gewoon alles wat is, alles wat dat leeft, alles wat dat energie is, alles wat dat verbonden is met de bron. En het is van daaruit dat het eigenlijk ook gewoon heel gemakkelijk is om met, of dat er nu een engel is, of jouw gidsen, of je hogere zelf, of aartsengel Metatron, te gaan channelen. En waarom is deze video er eigenlijk gekomen? Omdat eigenlijk in een gesprek dat we hadden, naar aanleiding van onze mastermind groep, ging het over channelen en kreeg ik informatie door over via informatie van aartsengel Metatron. En zei een van mijn klanten van, kan je ook channelen en informatie ontvangen van Metatron? En ik zei, ja natuurlijk, maar de manier waarop je erover denkt, bepaalt de mate waarin je inderdaad informatie kan ontvangen. Waarom? Omdat er ooit tegen mij vertaald geweest was in een oefening rond channel die we deden, in een soort van workshop, dat aartsengel Metatron de moeilijkste is om mee te verbinden en informatie te ontvangen. En ik vond het eigenlijk raar om te horen, omdat het voor mij heel eenvoudig was om met de energie van Metatron te verbinden en om met hem een conversatie aan te gaan. En later begreep ik ook, omdat dat ook was, omdat ik die overtuiging niet had van het is moeilijker om met een energie die hogere frequentie is te gaan communiceren. Omdat ik die overtuiging niet heb, dus ik beperkte mezelf niet om inderdaad in staat te zijn om die verbinding met Metatron te maken. Dus dat is heel belangrijk om bewust te zijn en voor jezelf gaan te vragen van hoe denk ik daarover, hoe sta ik daarover. Want als je iemand of iets, of een engel, of een aartsengel, of een opgestegen meester, of wat dan ook, als hoger, als groter, als machtiger, als krachtiger gaat gaan zien, en ook zo met spirituele leren, met coaches, en je zet ze op een verhoog, op een pedestal, op een podium, of op een kristal, als het ware, dan ontkracht je tegelijkertijd je eigen mogelijkheden. En ik had het geluk dat ik die overtuiging niet had. Dus in die oefening, de eerste aartsengel die doorkwam, dat was ook Metatron. Nu, dat heeft ook te maken met de missie die ik hier heb, waardoor ik eigenlijk al verbonden was met Metatron. Maar dat wil niet zeggen dat jij dat niet zou kunnen. Iedereen kan met elk wezen, met elke energie verbinden. En dat is ook iets waar ik bijvoorbeeld een ander voorbeeld wel van geven. Als je bijvoorbeeld personen die geleefd hebben, maar die gestorven zijn, wel gaan channelen of informatie wel gaan ontvangen. Ik heb bijvoorbeeld gedaan met Rudolf Steiner. Je kan het met Lady Diana doen. Je kan het met een popartiest doen. Met je oma of opa of grootouder of nog veel verder. Het komt altijd op hetzelfde neer.
En dan kun je dan maar vragen van, ja, maar ja, ik spreek Nederlands. Allee, Diana spreekt Engels. Of die spreekt Duits. Of dat is iemand die Chinees sprak. Dat is ook weer een 3D-benadering. Want uiteindelijk, nu op dit moment, wanneer die persoon overleden is, en zelfs ook al is die energie opnieuw geïncarneerd als iemand anders nu, dan nog kan je altijd verbinden met die energie. En energie spreekt niet in Duits of Nederlands of in talen zoals dat wij het kennen. Energie spreekt via energie. Dat is ook de reden waarom dat voor mij heel makkelijk is om een tweelingvlam te begrijpen. Ook al spreekt hij Engels, en los van het feit of dat goed Engels of niet goed Engels kan, daar gaat het zelfs niet over. Omdat wij eigenlijk op een ander niveau communiceren. Wij communiceren via energie, via telepathie. Natuurlijk communiceren wij ook via gesproken woord en berichten en zo. Maar daar gaat het niet over. Het gaat erover dat je met iedereen kan spreken. En dat is ook de reden waarom je bijvoorbeeld met dieren communicatie en boodschappen kan ontvangen. Die spreken geen Nederlands zoals jij en ik. Die gebruiken geluiden, die gebruiken hun lichaamstaal, die gebruiken eigenlijk ook energie via gedachten. Dus eigenlijk op die manier kan je met alles en iedereen gaan communiceren. Zelfs met de kleinste spin die in je huis zit. Zelfs met bloemen, met bomen. Het maakt niet uit. Het belangrijkste is dat je voor jezelf helder hebt van oké, hoe sta ik daarin en hoe denk ik daarover? Hoe of wat denk ik dat mogelijk is? Hoe of wat denk ik en hoe dat het zou moeten verlopen? Nu, in deze video wil ik een hele simpele, eenvoudige manier meegeven waarin dat je jezelf kan aanleren. En eigenlijk zijn er twee dingen. Het eerste, om net die flow open te houden en te leren in te tappen op de flow en het open zijn van het ontvangen van boodschappen, is via automatisch schrift. Ik heb al gemerkt dat heel veel mensen daar eigenlijk goede resultaten mee hebben. En meer dat gebruiken ook om meer vertrouwen te krijgen in hetgeen wat ze horen en ontvangen of wat dat inderdaad wel echt is. Dus automatisch schrift wil zeggen dat je gewoon jezelf een vraag stelt. Van bijvoorbeeld, wat mag ik vandaag gaan doen? Waar mag ik vandaag heen gaan? Wat mag ik vandaag delen? Wat mag ik over spreken? Maakt niet uit. En dat je dan gewoon begint te schrijven. En aan de hand van je schrift ga je merken dat je op de duur bijvoorbeeld gaat gaan schrijven in plaats van ik, puntje, puntje, puntje. Dat je gaat gaan schrijven vanuit de derde persoon. Dus alsof ik tegen jou spreek. Of iemand anders over jou spreekt. Dat kan ook zijn dat je plots gewoon je eigen naam gaat gaan schrijven. Lindsay, stop met. Of Lindsay, bleef vertrouwen. Of wat het dan ook is, maar je gaat merken dat er een soort nuanceverschil is. En daarom weet je dat dan eigenlijk dat leiding is van anderen. Want zeker als je helderhorend bent, is het, zelfs eigenlijk bij helderziendheid ook, dat kan je ook gaan denken van, het zijn dingen dat ik mezelf in beeld en die niet gestuurd worden of van hoger afkomen, maar dat ik vanuit mezelf, van mijn eigen wishful thinking wil gaan zien. Maar ook bij helderhorendheid is het zo om in het begin het onderscheid te leren voelen vooral, van wat jouw eigen stem is en wat eigenlijk van jouw gidsen of jouw team of je horen zelf of je ziel komt. En ook daar ga je merken dat er een kleine nuance is. Nu sowieso, als je channelt en informatie of open staat om informatie te ontvangen, weet dat wanneer je verbindt met een energie die nog steeds in de duale wereld leeft, dus ook in energie, zijn er, laten we zeggen, fases of tussenstappen, waar dat er nog steeds dualiteit is. Dus waar dat die energie nog steeds een zekere mate van ego hebben. En dan kan het zijn dat je inderdaad geen zuivere informatie channelt. Ook al is jouw channeling zuiver, maar de informatie dat ze jou doorgeven is niet zuiver. Dus daarom, wanneer je begint te channelen en je voelt dat je een verbinding hebt met een bepaalde energie, vraag altijd eerst, ben je van het hoogste licht, ben je van het hoogste licht, ben je van het hoogste licht. Als die niet van het hoogste licht zijn, zijnde vanuit eenheid, dan gaan die automatisch verdwijnen en eigenlijk jouw energieveld weer verlaten. En dat is belangrijk. En dat is ook de reden waarom dat er zo verschillende tegenstrijdige boodschappen zijn. Ook al lijken ze gechanneld door Maria Magdalena of Jezus of wie dan ook. Er zijn energieën die zich gewoon anders voordoen. En die dus laten blijken dat ze, of zeggen dat ze, bijvoorbeeld zoals ik gehad heb, een hele tijd terug, was ik net in het slaap aan het vallen en werd ik gecontacteerd door de, de Arcturische, de Galactische Raad van Arcturium. Nu, ik ben zelf afkomstig van Arcturium. Maar onmiddellijk voelde ik heel veel angst.
En de boodschap die ze mij doorgaven was ook van Lindsay, je moet voorbereid zijn, want er gaan hele erge dingen gebeuren. En bla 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 bla. Dus een heel, heel verhaal. Maar geen verhaal vanuit licht en liefde. Geen verhaal die... Of geen, niet op de manier waarop ik gewoon ben om met hen te communiceren. Vanuit eenheid. Vanuit die hogere energie. Want Arcturiërs zijn meesterhealers. Die leven in 16D en hoger. Dus die hebben hun dualiteit. En die gaan ook niet vanuit zichzelf dingen gaan meegeven. Dus ik heb toen ook gevraagd van... Kijk, laat mij gerust. Ga gewoon weg. Ik heb die energie getransformeerd. En ben uiteindelijk in slaap gevallen. Maar om maar te zeggen dat, net zoals dat mensen niet altijd zeggen wie dat ze zijn, gebeurt dat ook met energieën. En dat zijn gewoon energieën die nog niet volledig geïntegreerd zijn in dat eenheidsbewustzijn. Dus kortom, eigenlijk zijn er mensen met al reeds een hoger bewustzijn dan dat er energieën zijn. Dus ook daar is het belangrijk om jouw mind en hoe je dat nou kijkt, om dat zuiver te houden, om dat aan te passen en om dat realistisch te houden. Nu, hoe kan je gaan channelen? Eerst en vooral, zorg dat je niet afgeleid wordt, zeker in het begin. Op een duur ga je kunnen, net zoals mij, gewoon onmiddellijk informatie ontvangen, tijdens gewoon een gesprek. Maar dat is ook gewoon een kwestie van vertrouwen en weten dat de dingen die je dan doorkrijgt ook zuiver zijn. Er zijn ook een aantal technieken dat ik mijn klanten aanleer om daarin ook krachtiger en meer vertrouwen te krijgen. Dus als je dat wenst, wil ik ook jou dat aanleren, maar ik geef dat niet gewoon zomaar hier mee in een video. Omdat ik wil weten dat, dat je het op de juiste manier aanleert. En daarom doe ik, doe ik dat eigenlijk enkel alleen in 1-op-1 sessies. Nu, dus wat kan je gaan doen? Je zorgt dat je een tijd hebt en ruimte hebt om dat gaan te doen. Dus niet op 1, 2, 3, waar je maar 5 minuutjes tijd vrij hebt. Dan ga je per definitie al in de verkeerde energie gaan zitten. En je zorgt, je doet ademhalingsoefening, je zorgt dat je gronding goed is. Want natuurlijk, om op een zuivere manier te channelen, is het belangrijk dat je gronding goed is en gronding aangepast is. Dus op dit moment zijn er 5 grondingscoden actief. 2 aan je, elk aan je voetchakra. 1 ter hoogte van je hart. 1 ter hoogte van je basischakra, die vergeet ik. Dus je hart en dan eigenlijk je pijnlappenklier. Dat zijn de 5 belangrijkste. En met al de chaos en al de... calamiteiten en whatever dat allemaal gaande is, is het ook belangrijk dat je achteraan, dus je hebt daar een zacht plekje, dat is je medulla chakra, dat je ook van daaruit een grondingskoord naar de aarde laat gaan. En de aarde, de kern van de aarde, is eigenlijk ook een diamant. Dus visualiseer dat ook als een diamant, want dan ga je ook alweer onmiddellijk verbinden met de diamanten energie, wat dat logisch is. Dus dat zijn de belangrijkste chakras die je op dit moment eigenlijk moet voeden, moet onderhouden, moet regelmatig updaten als het ware. Dus als je voelt dat je opnieuw downloads krijgt, dat je energie verhoogt, zeg gewoon heel eenvoudig, ik transformeer mijn grondingscode naar optimaal. Op die manier gebruik je je eigen transformatiekracht, heb je die eigen kracht die je in jou hebt, iedereen heeft dat in zich, geactiveerd. Kun je eigenlijk je grondingscode aanpassen. Nu, in alle content die ik maak, tussen haakjes, zitten er healingscodes in, zitten er activatiecodes in. Net omdat ik 1 healer ben en 2 omdat het ook mijn bedoeling is. En de bedoeling is van mijn missie om zoveel mogelijk mensen bij te staan in het ontwaken, in het bewust worden, in het wakker worden. Dus weet dat je een healende kracht hebt en dat als jij er klaar voor bent en dat wilt, dat jouw healende kracht ook op dit moment geactiveerd wordt. Maar dan gaat deze video niet over, de video gaat over channelen. Dus zorg dat je dat, al de dingen die ik nu besproken heb, dat je dat gedaan hebt, de grondingscode goed aangepast zijn. En dan kan je eigenlijk jezelf visualiseren als een bol energie. Dus eigenlijk kom je een stukje los van je fysieke vorm en word je eigenlijk een bol energie. Het maakt niet uit welke kleur je hebt. Excuseer, volg gewoon daarin jouw gevoel. Zorg dat er ook geen angsten zijn met betrekking tot het openstellen en het werken met energie. Dat is ook heel belangrijk natuurlijk. En dan visualiseer je dat, dat jij zelf als bol energie eigenlijk omhoog gaat. We gaan omhoog naar hogere dimensies. Je hoeft daar niet bang voor te zijn. Je gaat niet plots weggaan of wat dan ook. En daarom is die gronding natuurlijk belangrijk. Maar dus we gaan gewoon helemaal omhoog, helemaal omhoog, helemaal omhoog. Doorheen de astrale realms. Dus daar gaan we niet blijven hangen, want daar zit nog die dualiteit. En kun je met gidsen verbinden die inderdaad nog een stuk ego in zich dragen. En eigenlijk vanuit eigen belang
informatie zo doorgeeft. Dus we gaan gewoon verder. Doorheen ook de energie van engelen en opgestegen meesters en zo. En dan gaan we nog helemaal hoger tot in de realms, de dimensies van de aardsengelen. Daar is waar we het beste bent om informatie te channelen. En als je daar aangekomen bent, dan ga je zien dat je op een soort wolkendek zit. En dan geef je toestemming dat er een één gids vanuit het licht, lichtwezens van eenheid, aan jou verschijnt. En dan kan je vragen stellen. Zoals bijvoorbeeld, wat is mijn missie, wat kom ik hier doen, wat is het eerste waar ik het beste mee bezig ben, wat mag en moet ik op focussen, het maakt niet uit. Dan luister je naar de boodschappen die je krijgt en dan doe je het omgekeerde. Eenmaal dat je die informatie hebt ontvangen, dan doe je eigenlijk het omgekeerde. Dan keer je helemaal terug tot waar je nu bent. En dan eindig je eigenlijk je visualisatie met 3 maal jouw naam te zeggen. Dus ik ben Lindsay, ik ben Lindsay, ik ben Lindsay. Je mag ook gewoon je volledige naam zeggen, mijn familienaam, maakt niet uit. Maar dat je echt affirmeert dat jij hier bent, terug volledig. Je kan opnieuw weer je grondingscode aanpassen. Dan kan je ook nadien de informatie die je gekregen hebt gaan noteren. Dus dat is één voorbeeld van een manier waarop je kan gaan channelen en informatie gaan ontvangen. Naarmate dat jouw energie hoger blijft en dat je eigenlijk dat eenheidsbewustzijn hebt geïntegreerd, dan gaat het ook veel gemakkelijker zijn om gewoon vanuit een bewuste toestand, zoals dat ik nu tegen jou praat, om te verbinden met gelijk welke energie. En dat is eigenlijk dan het punt waarop dat je boodschappen gewoon zomaar ontvangt. Zonder dat je er ook effectief naar vraagt of in een conversatie bezig bent. Of wanneer dat klanten informatie aan mij vraagt, dat ik gewoon de vraag zelf kan herhalen en onmiddellijk een antwoord krijg. Dus dan hoef je dat niet altijd meer in die visualisatie te doen. Maar in het begin is dat wel een heel eenvoudige en makkelijke visualisatie. Waarbij dat je inderdaad zelf reist naar die hogere energie. En eigenlijk hetgeen wat je doet op kwantumfysica, op energetisch, op alchemistisch vlak, zo is het. Is eigenlijk gewoon je energie verhogen op dat moment. Dus vandaar de bedoeling van die oefening. Zo, ik hoop dat je er iets aan hebt gehad. Heb je nog vragen rond channel, rond jezelf healen, rond jouw helende kracht, rond jouw transformatiekracht of wat dan ook? Zet ze gerust hier in de comments. En dan kijk ik, dan schrijf ik het op mijn lijstje. En dan ga ik gewoon mijn lijstje af volgens hoe dat ik ertoe geroepen en geleid word. Wil je met mij samenwerken? Dat kan natuurlijk ook. Daarvoor kan je ook... Amai, de katten zijn op kattenjacht. Die hebben weer een leuke speeltijd. Dus maar, als je met mij wilt samenwerken, dat kan natuurlijk ook. Je kan even mijn kracht lenen, mijn doorzettings, mijn kopgeet, mijn liefde, mijn wat dan ook, wat dat je nodig hebt, eventjes lenen totdat je zelf weer in staat bent om helemaal alleen verder te varen. Dat kan op verschillende manieren, dus ook daar scroll eventjes gewoon door de box, surf naar de website, kijk waar dat het beste bij je past en raak je er niet aan uit, stuur me gewoon een mailtje via de contactpagina en dan kijken we wat je nu op dit moment nodig hebt. Zo, dat was het voor nu. Ik ga iets gaan eten, niet gaan eten, maar gewoon hier thuis iets eten en dan zie ik je in de volgende video. Daag!